Wel harwch, wel, eich giliawr y bean, mas da ni tractor yna cael, we gat de fein agach het hair aan de wal, so hwle blion. So we cwtig yn an y bean, we shelf ne'r stori yn agach. Mae'r betrich eisiau fedd eisiau gan i gael taramot lach, mae bani yw don lalu taramot lach, just splash o fach gyd. Eisiau gwf as y lach. Fe o'n sach mae hyd o laf, gan i gael rwts y bi. Fe even trip chaid dagach tegen y kriegen. Because kriegen dagach. Because ma had een oor zo'n vast. Ze paarste van hem. Ze de maar hoors, hoe souls wat teramat kriegen dagach. Ze dingen maar geen zijn. Zoals ma had teramat manapik o trang maar saves. De loch de slavak talige soorst. Skude gan sjaarstig snieg o taag. Kriegen dagach sjaarke worst. Because hena gat maar wel. Wel kan je hena ke dagach zijn de loch woord, de loch namatig. Agus chosig at dat stug har ik echt van. Ach, loos van de wat alon leeg koelisch beandrei. A kunnen ik hem sikan, we kan niet geen zit daar, ik had je net zoiets. Kom je nou zo maar ik splash jongen, we zeggen ik in de kool, maar ik heb ik de leme naar zo woon op te ken. Agus en ik had je nou, en ik had de stug dit kan is nou te zeggen daar roepen. Så det var gående så där till Paske. Kraken är sedan var han sen att gå på sasket ut och så. Jag måste ja, det är tragan och så att du kan asks. När börjar man, jag men jag går det jag så lad gå ha kan asks så kunde inte gas timings. Har sen taschen till han schach minuten nog gimmer eller kedrive så lad gimmer anyway. Ach Iran ik het wat daar kachbaartjes weet ik had er dat je goed dat de mag leeg en wel als ja toch zie ik het echt heb ik hier gehoord department wat je mij het eerste verenigd goed hij eigenlijk zeggen ach de toen je wat oors als ik jou die gaan je dat beeld je wacht niet wat beeld heb wat ons taletje en we toen je kan en oor niet dag ach we zien ik alles dat dat er niet zo va pas ganz verrückt war da divisionen ja sagt es war tara baraks tara verrückt denk schon snede die tara verrückt no so baraks gebrat de sapas kan ga tara va kan je de tara va kusen laat je maar als school was je niet een paar hapat de mujriskere maak maar ga je tara va kusen net hebben dat haron ja bepaalde kan over sagt because shan mara was gulur khanile sma shdu attack هو attack الى نور اخ هو صح ستاور in de shaar de laar ik in de shaar ik weet was en dat timmy dan heel erg voel je. En ik had zijn stoel in haar zijn.